Een Vlaming vinden die nog nooit in Bokrijk is geweest, is een klinkklare utopie. Al sinds jaar en dag staan in Bokrijk honderden medewerkers paraat om de bezoekers de dag van hun leven te bezorgen. Had je ooit gedacht alles wel eens kon veranderen? Op 27 maart dompelen ze het domein onder in de magische wereld van de Vijfde Boog, de populaire jeugdreeks. Om de oude en nieuwe geheimen van Bokrijk te ontdekken, nemen acteur Thomas van Goetem en gedeputeerde Jean-Paul Peuskens ons vandaag op sleeptouw. Prima! Prima! Voilà, dan zitten we in de rood. Kijk eens aan. Ik denk dat iedereen wel eens ooit één keer hier geweest is, al is het maar op schoolreis. Ja, daar ben ik overtuigd van. Ik ben er trouwens zelf 3 keer op schoolreis geweest. En iedere keer ontdekte ik andere dingen en mooie dingen. En ook nu ben ik er heel erg vaak. Ik ben eigenlijk een echte Bokrijk fan. Ik herinner mij dat als ik jong was, als ik klein was, dat mijn ouders heel erg vaak met ons naar hier kwamen. Ik kwam hier vroeger graag en ik kom hier nog steeds graag, want Bokrijk blijft iets heel erg moois. Bokrijk is pure ontspanning en genieten en daar houdt iedereen toch wel van, denk ik. Bokrijk blijft niet stilstaan, want we gaan naar de 50's en naar de 60's. Absoluut, wij willen vooruit. We gaan de tijdslijn optrekken naar de 60's toe. En de plannen worden heel erg concreet, maar dat is iets voor volgend jaar, want het is onze bedoeling om tegen maart 2012 open te gaan. Als ik vroeger hier kwam, genoten wij ten volle van de speeltuin. Heel groot, uniek in Vlaanderen, bovendien ook nog gratis. We kwamen hier ook heel erg vaak en dat komt trouwens nog altijd graag. Klinkt eigenaardig, maar je voelt u hier onmiddellijk thuis. Het provinciebestuur gaat ook fors investeren in deze speeltuin. Om juist te zijn, 1.300.000 euro. We gaan de speeltuin vernieuwen, een aantal toestellen ook vervangen. En we gaan de speeltuin omheinen. De ervaring heeft ons geleerd dat hij erg groot is en dat kinderen ook al een keer durven verloren lopen. Dus we gaan hem omheinen en hem op die manier voor de ouders ook en ook voor de kinderen uiteraard een stuk veiliger maken. De Vijfde Boog gaat eigenlijk terug naar een oude traditie, tv-series in Bokrijk. Ja, absoluut. Hè. Zoals u zegt, een oude traditie, want het bestond vroeger al. En het was vroeger al betekenisvol, maar nu ook. Hè. Een andere generatie en het wordt door de kinderen absoluut geapprecieerd. De Vijfde Boog is een echt wel gesmaakte serie. En vanaf 26 maart, als het nieuwe seizoen in Bokrijk van start gaat, zijn al die kinderen hier ook welkom. Wanneer ga je nu eens begrijpen dat een vuurmeester onoverwinnelijk is? Dus 27 maart is het eigenlijk het openingsweekend van Bokrijk. Dus Bokrijk gaat helemaal in de ban zijn van de Vijfde Boog. En kijk, achter jullie staat, jawel, wat is het? Piano. Voilà, kijk. Maar die piano staat eigenlijk heel vals. Ja! Nee, dat is beter voor Cato, hè. Wij komen met heel de bunch naar hier eigenlijk om alle kids onze skills aan te leren. En wat bedoel ik daarmee? Ik ga de kinderen leren boogschieten. Althans, dat is de bedoeling. Cato gaat de kids leren zingen. Tuur, die gaat van alles technisch doen. Ze kunnen lezen, spellen, spelen en noem maar op. En Arne, die gaat van alles met zeilen en heel die boel. Dus ze kunnen allemaal in de ban van de Vijfde Boog geraken door eigenlijk hun eigen personage te volgen. Ik heb de pijl! Ik heb de pijl gevonden! Ik heb dat wel nog nooit gedaan. Het is al een tijdje geleden, maar dat gaat volgens mij nog lukken. Okay? Ik denk het ook. Oké. Okay. Dus... Je weet het, Robin Hood achterna. Dat gaat lukken. De Russell Crowe van Vlaanderen. Voilà. En als je denkt dat je goed aan het mikken bent, dan laten we los. Je hebt Bokrijk leren kennen via de Vijfde Boog. Wat betekent Bokrijk nu voor u? Ah, wel, ik moet eerlijk zeggen, ik heb Bokrijk nog nooit gezien. Dus, bad me. Toen dat we hier aankwamen, moet ik zeggen, we hebben alle opnames echt gedaan zoals Bokrijk er nu uitziet. Dus in alle locaties zoals ze zijn. En het brengt je toch wel in een bepaalde sfeer of zo. Je raakt helemaal in dat middeleeuws historisch wereldje.
Hoe kan dat nu? Super, geweldig.